Dit programma wordt mij mogelijk maken door Heima Hielkema en Select Windows. De 120ste PC is dien. Een dag die begon in de Rijn, op voetbalvelden en het Sjoekelaan, eindigen met zinneskienwaar hier op het hillige groen van het Sjoekelaan. We laten het nog één keer zien, de finale van de 120ste PC. En maar gewoon beginnen, maar Keertsen zelfs. En de eerste opslag van Tjesse Steenstra onder loer publiek en een mogelijke opslag. Nee, want die komt goed weer rond. Toch race Pieter Hiemstra. Mooi uitstopprecisie in het hoekje. De zinnebril op. Ja. En hij zwaagt het voor de eerste punten van het parcours van Rinse Pieter Hiemstra. Nou ja, Tjesse Steenstra. En natuurlijk Hansie Wassenaar. Ja, Hans komt voor de krans. Maar geweldig retour voor deze Pieter. Net erover heen, maar gewoon mooi over de hoek. Altijd keert. En genoeg snel hit dat er achter de voorlijnen. Nou, en dan gaat er de bril op. Ja. Verklecht, hè? Perk hem om. Oeh, ze starten goed. Zitbal. Ja, voorin. Misschien een fjouwer. 4-0. Vaker de meeste, ja, we hebben net al beslist, maar het eerste spul is zo belangrijk en helemaal een PC-finale. En ze binnen favoriet, dus als een favoriet voorkomt, maar ze maar een spul, dan wordt het wel heel lastig van Petur Nicolai. Het Oosters niet krijgt, voordat wij nog even een liedshapje eten gaan. Zoals het ook. Ik weet niet of ik die goed citeer. Nicolai wint hem. Ja, dat is ook een beetje jennen, maar ja, maar het kan wel. Als Tjesten die krijgt Keertsen, en met name vond ik dat Hans me heel gewonnen in de hele finale, dus de omloop. Dit zit Petur zich Paul Dijkstra. Ik zou er maar wel wat meer gebeuren in de finale. Ja. Voor de kant Remmel Bouwman peken dit hier wel van Tjesse Steenstra won, dus die winnen er ook niet benauwd voor. En Nicolai sowieso net, alleen hoop ik voor hun dat ze net tevreden zijn met de premie. Nee, want eerste finale. Ja, voor alle draaien. Dus, voor alle draaien, ja. Dat is ik even anders. Ja, zijn Posma überhaupt voor de eerste in de prijzen. Maar slaat die bal richting de boppen. Kan hij dan weer retour? Ja, maar stuit. Maar ja, net die onder. Waarom dus een keer? Nee. En alle draaien nou voorin. Dat is ook even opvallend. De eerste draaibal. Dus het is maar kijken hoe we beginnen. En ja, het gaat om de energie en de uitstraling. Wat je erin brengen. En ik zou Nicolai me kleren omdat Steenstra natuurlijk hoog favoriet. Ja. Op zo'n dag überhaupt al helemaal naar vorig jaar. Ik hoe Keertsen de meeste overwinningen dit jaar de constant hiet. En met name vind ik dat Tjesse het hele jaar toch van de draaien de beste. Dat is wel duidelijk. Ik heb gezien, dus dat vorige week wat vragen stelde, dat er überhaupt of sowieso een opslager koning wordt. Nou, bij Nicolai vind ik dat overigens net. Maar wel van de top 4 mochten die het winnen. Dus als Steenstra, dat zei ik nou, dan wordt Steenstra weer koning. Ja, die bent natuurlijk de absolute favoriet voor de finale. Dat is Elsen hier volle orines in. Ja, en ik denk, ja, en Tjesse doet het. Hier op het Sjoekelaan leuk keertstation. We hadden de eerste omloop hier op het Sjoekelaan weer 2 keer 4 voor in. Maar voor de rest op het Sjoekelaan echt wel spannend keertstation. Ja. Dat we daar nou maar weer op hopen dan. En ik hoop er omkeert. Dus ik heb heel veel uitslag de veld of heel veel directe winst. Zo'n bodykant, nou, dus heel veel wat er echt wel omkeert. Ja. Nicolai achterin, maar die gaat voorbij denk ik. Ja, nou, precies tussen terug. En Nicolai kan dan het handje zonder band ik naar meer weer ontslaan. En dus goed dingen terug, Hans Wassenaar. Ja, die komt er nog maar zo snel op jou. Hè. Dan mag je heel snel af reageren of dan maar stuit omdat hij trots zit. Dus kans op het eerste bordje van het parcours van Steenstra. Weer achterin. Nee. Liek in de back, zij is nog op zijn vriezen, dus bij Patrick. Dus die keert. Hier van hen uit Tjemerum. Voor u zijn naar Ljouwerts. En daarna nou wenachtig in Bitgem. Ja, en voor Ljouwert de bond doen en voor Bitgem. Klavertje Fjouwer. Klavertje Fjouwer en dan alles de Fjouwer belangrijkste partijen. PC, Boenspartij. Jong Nederland. Vreulen en ja, de Jong Nederland partij. Dat ja, juniorenbond. Dat win je dan niet van je aarddealing. Ja, de herstrijd van de Fjouwer afdeling. Dus je moet ik wat geluk hebben. Of nou ja, maar voor Huzie. Ja. Want dat is wel eens een beetje een nadeel om die wimpels. Dat is bij de vrouw hier dan en dat klaar bij bij de heren. Maar draaien van de Fjouwer en van de afdeling. Ja, komt zeer zongen. Het is steeds achterin net meer winnen. Nee, nee, ik wel. Dat is vaak. Zwart Fjouwer. Nee, maar afdeling heeft er wel een grote rol in. Dus het is net altijd zo dat de allebei eerst dat is wel heel vol, hè. Maar
Je maakt van je sectie of Santje natuurlijk eigenlijk meer. Maar je eigenlijk de Vredelijke wonen natuurlijk. Ja, en die is nog niet opgeschoten. En dan 15 tot en met 18. Ja. In Groningen. Het 18 lag is een keer, het ja, het lag een keer al op de ja, tafel. ja, ik om het langer in de jongens en dan de oergang naar de senioren wat lietser is. Maar dan is ook heel veel traaien. Die is jongens die al bij de tweede klas keert. Dat krijg je dan ik. Want fysiek ik wel onkennen. Maar Hans het alles doen en ik alle bon vroeger. Takkomspartij, Jong Feinte. Dus echt alles. Voor, ja. Nou, is het eigenlijk. Ja, direct al zakelijk. Hier zit bal, nou een baltje voor. Tjesse Steenstra die joert echt wel goed in zo'n opslag. En ik vind dat er een Pieter wat ik nog jongen hebben. Want ik heb de eerste omloop hier net jongen. Maar dat hier gewoon hier goed voorin. Ik goed voor hem afsluiten slaan. Zeker. Want dit weer het net altijd zijn beste hier voorin. Nou. Hessel Posma, Vark. Nou, zie maar eens. Eén keer. Ja, jou dan kun je. Nou. Doe. Ja, ze zitten al het Jos ik net protesteren, dus dan zal het wel goed werden. Ja. Hier wil niet twijfels. Ja, en de keurmeester die zit er de hele middag van mij hoor. Pet op, bril op. En Jenko neemt hem ik. Shannon wat hier bij Helling, Schenk in de bal gaat hier. Komt hij links of rechts van de peel. Ja, dat is wel. Is het val? Ik zie hem. Ja, daar. Hij komt in de peel, of net? Nee. Net? Nee. Oh. Zie je de keurmeester. Niks scheidsrechter trouwens. Skinny is op de toer van Steenstra, op de toer draaien. En weg voorin. Die kin. Nee. Ja, het wakker staat uit. Ja, keert ze op boven. En nogmaals, dat is zo belangrijk van Nicolai om in de partij te blijven. Vooral in het begin. Voor de partij in de wedstrijd niet meer mooi. Misschien was dat zij dat deze wel boven weer. Dat zij leiden, maar het is net zo. Hessel Posma van Weesem. Zien Hans Wassenaar. Komt weg voor nou, inderdaad. ja, die pakt hij wel. Oh ja, dan net. Bedankt. Het is zonder kost. Nee, die keer nog. Keer. Ja, keer de Twee keer zijn bewogen. Dus net door de bobbeline heen, maar wel een dikke keert. Toch ik wel een soort trick-tractie situatie, jongen. Ja, ik neem met Vader Meesken die net weten wat trick-track is, een rally. Toch het meest verhaal is in de vergelijking, denk ik. Ja, McLeer deze hier. Dat is wel leuk. Ja, maar hier, dat weet ik zelf, ik cheers meer met waar. Ja, Zit hij met links naar de groen. Zit hij houdt er hem kongens. En normaal met deze ik weer boven dan. Omdat je toch de kongens hebt om een ronde te komen en dan direct de winst te hebben. Maar 2 dikke keertsen, oftewel 12 boven. Patrick Skeepstra. Ja, Skepie. Voorin. Nee. Oh. Ja. Zitbal. Ja, absoluut. Mooi Moet ervoor. Ja, en kom maar rond als je de omstandigheden en dat Steven Koster straks keer Simone Scheffer. Het is toch in die perken en met de opslag is het allemaal te gewoon weer. Er is wel heel veel wetter van en dat het wel vertuteningen. Hè? Dus hoe goed is het op de voeten? Dat is nou ook weer maar Hans die dan alle modder om de wal klapt. Dus het is wel moeilijker om in de bal te stappen en om eruit te blijven. De man uit Britsum, Jan Nicolai achterin bij Hans Wassenaar. Nee. Kroept er wel aardig onder, maar ik denk het toch, die knalt wel hoe de... Nou in dat geval hoe de Boppelien hebben of voorbij de keers, maar dat slag dus net. Nee. Dus voor jou gewoon een telegraaf van Nicolai en die. Ja, als je het waar had ik echt wel invloed om onder de bal te komen. Dus daarom is dat uitslaggeweld ik gewoon minder. Dat is gewoon een feit ten opzichte van de omstandigheden die wij de laatste weken gewoon hebben. Komt hij, Jan Nicolai, bij mooi zien. Hupke en de opslag. Dit keer voorin wisselt. Ja, dat bedoel ik. Maar dat is duidelijk een bompenslag. De eerste van deze partij van Reense Pieter Hiemstra. Let op een voorstritter. Het is nevens mij net de duif van een heel soort boppenslagen. Dan heb ik het gevoel. Misschien dat het op een bij 400 euro weer, want dat kan het oordelen. Nee, hetzelfde. Boeten. Nicolai, Fjouwer Bliek. Is die misschien een Fjouwer als Snie van de zinnen verdwoen. Ja, een Hawaii misschien typische opslag. Hè? Want hij gooit hem eigenlijk
op en dan had er hem onder zijn linker elleboog. Of onder de ere maar eigenlijk zeggen. En een hele typerende opslag. Heel mooi. Woen dus de eerste omloop van het parcours van Gert-Anne van der Boskamp. 4,2 voor. Werd 4 gelijk. En 6 gelijk. Toen pakte ze de overwinning. Nou is het 4 gelijk en komt er een keertje te lezen. Haast op. Nee, het is 2-3 meter. Nee, het is 2 meter voorbij de middenlijn. Ja, 4 gelijk, 6 gelijk. En ik ronde krijg hem ik krijg u van mij Gert-Anne van der Bos in die partij die hier de laatste bij voor. Ja. Ik ben voorin. Nee. Een geweldig seizoen onthoudt daar het parcours van Jesse Steenstra. Maar het is net zo dat het parcours van Hajan Nicolai een minseizoen had. Ik ben nummer 100 op de ranking bij Geliks. Ja, dat is wel iets van de laatste weken. Dus wat Hessel krijgt ik even voor de televisie saai bij u. Ik wil op een hoofdklas west, maar dan laat ze ik wel dat het maar laat zien even soms dan uitzien. Want je, op een gegeven moment krijg je iedereen een keer als je dat wil. Maar ja, als je dan je punten in je omloop net maait ziet, ja, dan ga je weer naar beneden en niet naar de eerste klas. En zij ben wel een partuur voor de hoofdklas. Ja, natuurlijk er is een ranking in de eerste 8 of meestal de beste 10. Keert ze de A-klasse. Ja, en dan hoort het zien dus altijd tot maar 20 de eerste klas. Steenstra op die fjouwer gelijk. Nee, kweer, dat kan net boven. Nee, kweer. Nee. Zij is fjouwer. Ja, 3 punten achter elkaar voor Steenstra. Nee, maar zij hebben wel individueel, ja, zij gewoon hoofdklas waardig partuur. Alleen nog, ja, het is ook wel eens alles of niks. Zoals je zit Jacob heeft wel keertjes jongen, nou, dan is het soms even, ja, dan wil het even net. En op dit moment is het dan Sander, dus een keer zei gewoon snel en ik in Wietmassen. Weg voorin. Nou, die kind. Ja, die had hij geweldig met de linkerhand. Oh, ja, toekt die in. Walbal, hè? Spul. Ja. Zo. Zak dit wel een beetje rap. Ja, echt voor de wedstrijd hier, nou nogmaals, ik geloof het seizoen, maar dan, dat is beter, hè? Dat is gewoon wat het is. Maar dan heeft de eerste naar Nicolai kind. Ja. Dat is echt gewoon, hè? Nou was het een spul. Nou wordt het wel dreig. Dan moet er wel wat gebeuren. En ik vind met name de partuur van Tjers Steenstra dat hij de punten behelpt beide. Ja? Terwijl Tjers zijn hand van de opslag. Ja. Weg voorin. Tjers, weg weer. Die komt buis. Oh, Tjers, kramp. Kramp. Hey. Nee, kramp, ja. Bij Hessel Posma. Ja, denk ik even. Vierde partij. Ja, is jammer. Ik moet spanning te maken. 4 keer, warme omstandigheden. En ik krijg in de finale hoop op zijn dak nou. Ja, dit seizoen in elk geval in de haatklasse nooit een finale keerst. Ik ga de cijfers zo net paraat wat betreft de eerste klas. Ik zit even te zien. Ja, Peter Wong heeft het doen. Eerste klas, ja? Ja. Ja. Ik zit het zien. Ze hebben in de haatklasse dit seizoen nog één keer een trede. Nee, hij heeft geen prijs. Nee, hij heeft geen prijs pakt. Nee, dat blijven gewoon wel in wraksvlien. En dan ja, het slagen het altijd. Maar hij moet algemeen net al te volle omlopen kids. Is dan een beetje de conclusie. Oh shit, jongens. Dan kunnen de krampen wel eens in zitten. En ze binnen nou daar hier een meester, hè? Ja. Ja. Zo gaan volledige druk met Jesse. En ja, dan is Hans er een kippen bij. Ja, is er met Nicolai beziekje vooral hun vader opslag had, de helling? Nee, Jesse moet van opslag. Dat is altijd al zo geweest. Ja. Net alleen nieuw, de laatste seizoen al. En Jesse gaat volgend jaar weer achterin. Dat heeft er altijd wel graag wel. Ja, hij verveelt hem. Hij verveelt hem. Ja, en hij dit hier ik wil eens lelijk om op zijn maten. Ja. Ik wil dat het een altijd woord. Dat ze eerst doen en alles. En helemaal niks. Zit er weer in. Keertje. Nee, maar dan verveelt hem en dan doet het te weinig. Ja. Je kan niet de volle doen, want bij Gert-Anne had het toen, bij Gert-Anne van der Bos tegen hem, soms vond ik wel eens de volle dingen. Maar hij gaat weer naar achterpark, maar Gabi of Bob van Lollum en nog van Swieten van Heerenveen. Ja. Nou, en dan maar zien hoe dat uitpakt. Want Gert-Anne van der Bos hier toen best wel eerst van dat Jesse, als Gert-Anne en Peter Boeten hier, dat Jesse het heel gauw om. En Gert-Anne is de laatste jaren sinds ze weer bij gewoon net meer Jesse bij hun is, maar Erwin Zielstra. Ja, die wil vrijer in de holle worden en slaat die gewoon beter op. Ja. Absoluut. Boppen? Nee, maar die komt weer op. Ja, maar goed weer op. Ja. Hij is genoeg. Keertske. Sint-Triets. Oh, zit er nog in. Terug Pieter Riemstra. Lekker. Ja, dit scheelt even een klasje op het moment. 6-0. Die gaat heel hard.
Zo, dat is toekteam. Hij shot ze alle twee Ros erin en dan hup. Knap, ja. Let hem wat zakkie. Was scheef, maar toch nog redelijk gauw bij naar de groente. Dus heel knap. En boven echt weer, dat is een vak, hè. Dat is net om een nacht. Nee. Dan kun je heel veel het verschil maken met een tweede of een liedse keertje of juist van Fjouwer voorsprong naar de size pakken. Dat is zo belangrijk. Ja. Beide verkeerd. Nicolai. Ja, voorin. Springen. Ja hoor, 3-0. Jongens. Tweede opslag van deze Pieter Hiemstra. Die had dit niveau onhard. Ah, dan begin ik vast op maar even speculeren. Voor de Koningsprijs. Hij had één keer als Faris, deze Pieter Hiemstra, de Koningsprijs pakt. Dat gebeurt net al te vaak, want de Koningsprijs wordt vaak uitgereikt of de voorbijste opslagen. En nog vaker onder de achterin, omdat hij 2 functies had. Ja, in de regel wel. Als je hij en Hielke Bruus, maar ik voorin. Ja. Nou, dan ben je meer Fries. Hij zal pas meteen op zijn heen slaan. Mijn eigen en ik. Maar vaak is dat achterin, ze worden voor het minst verzwaring. Dat is iets van vroeger, dat ze dan altijd al doen en dat vaak de beste keerster is. Maar dat hoeft helemaal niet. Maar tegendeel ben ik hele goede Fries. Dus als dat combineert met een hele goede bovenfunctie, kun je altijd in aanmerking komen. Maar in principe wordt het vaak net beloond. Hoppa, nummer 3. Allereerst nog net, denk ik. Nou, ik denk het wel. Jawel. Dus ik herinner al even op de zaken vooruit. Waar wordt de koning als de blauwe brigade wint? Tjesse. Toch is toch voor een veilige keuze, hè? Nou ja, veilig weet ik niet. Ik hoor het al vaak, maar dat denk ik echt. Ja, ik vind ik de meest logische keuze. Ja, ik vind Hans achterin net, maar had ik mooie omstandigheden te maken in het park. En Reese Pieter vind ik beter dan het hele hier. Dat wil je van je beste partijen van dit hier. En ik helemaal nou deze finale. Dat is tot nou toe foutloos. Ja, nou ja. Er zit Hansie Wasselaar, ik even op, maar de eerste opslag van deze partij. Ze gaan nou ruiling. De opslag. Ja, dat moet even wat gebeuren, want ik dit eerste hut. We kwamen krijgt een hele finale in bij voor de finale even pauze. Maar dan zijn we al, dit straks 4-0, dit heel hut. Nou, daar zou ik bewust met wint Nicolai. Want ja, ik weet niet wat was. Maar misschien niet meer wat gelijk, maar je weet het nooit. We hebben vreemdere dingen zo in Joet. Maar diverse verrassingen. Maar dit is wel heel lekker voor de blauwen. Patrick Skeepstra uit Frencher, maar de oername. Ja, dan maar. Het had voort. Alles gaat net voort. Het helpt voort. Ja, dit zie je maar mooi weer. Het dot voort vertuten. Vertuten, ja, mooi Fries wet. Dank je. Nou, voor jou het waar. Ja. Ze binnen heel waai op waai naar prolongatie voor een titel. Ja. Ja, dat is leuk. Ja, dat voelt de publiek wel een beetje hoor. Ja, die wil ik wel. Die is altijd maar onder de hak in principe. Het was een zitbal trouwens al van Scheepstra. Dus die nou pas voor de tweede keer de verbeste op opslag oername hier. Nou, misschien dat dan... Ja, serieus. Die mooiste Osijns. Mooi hè, die kop van die holle dan. Kop van Patrick Schepie. Net benauwd, ja, dus. Scheepstra strak voorin weer. Ja, zit wel lopen in. Maar hij krijgt hem wel uit. Ja, dat draai je stap, maar dan joetst hem erheen over de heup. Ja, dan zet ik intaped. Het lijst van de rug de knibbel. Het erin maak hem hier dat al in de weekend. Dan is ik uitvallen met Erme Zielstra naar de hele finale keert. Scheepstra van Houwer? Ja, Patrick Scheepstra. Ja. Zit het zo aan de rug de knibbels intaped. Want hij is sterker dan dik, ze zit er druk uit, maar je weet nooit. Hij had ik wel eens wat, ik het zo zeggen. Er ben meer. Of verdruk ik net op deze twee man, maar kijk de hoor. Ja, voor best opslagen nou. En nou is Harjon Nicolai. Nou Hans. Ja, die gaat hem mee. Die gaat hem mee. Zoutjouwer. Ik heb het wutje vertrekken net, ja, want dat is antiperend. En dan rent hij maar bij de ellebogen wat omheen rent hij daarheen. Dus hij komt er goed onder. En die linkervoet die gliet dan al voort, maar dit gaat goed. En de bal klemt. De schouders en bij de handen naast. Hans gaat voor de krans. Maar er ben meer een afscheids hier, zeg maar dat ze de PC winnen. Maar zij zijn natuurlijk net de eerste PC. Maar zo Hans in vierde worden. Zit erin. Nou, 4. Ja, 4-0. Goh, jongen, wel heel goed. Ja, bij vriend, ja, Hessel, jongen. Dat. Ze ben wel pool best op, ja.
Ja, want ik zit nog even te zien naar mensen die aanschieten namen bij de PC. Ik zag Jan Dirk de Groot. Ja, Jan Dirk de Groot, Alien Anema, Cor Sittema. Ja. En Jan de... Ja, Jan Dirk de Groot. Het hart van Hessel Pasma, Johan. Die dochter zit naast hem. Weensum. Ja, van Weensum en Romy en ik. En die maken hier altijd foto's. Die zit vrij vlak voor ons. Ja, en met de altijd keertjes op hoofdklasniveau. Nou, die komt er retour. Die gaat roer. Ja, dat is het 2-0. Ja. Het is wel heel liefvaardig. Het is een masterclass van Budden. Ja, ze hebben even vast 6 minuten. Oh, en die zit ik. Ja, maar sta je het kweer. Oh, wat deed ik best op, joh. Die gaat heel goed. Ja, ja, hij is gewoon vliegend op. Ja. Het is een beetje hoort gewoon. Ja, een beetje op en zo. Ja, die opslagen die ja, ben ik goed. Helder valuut maar clear. Ja. 4-0, poeh. En in de eerste omloop hier zit ik makkelijk. Het parcours van Jesus Steenstra. Toen wonen ze maar 4 voor me in van het parcours van Peter van Zuiden. Daarna had je Martin Bergsma. Liek het ik hier vorige keer en werd toch nog 4 voor betreien. In de hele finale. Paul Dijkstra. Kwamen ze een speel voor, 3-2 achter. Maar daarna zitten ze terug naar 4 voor betreien. Dus ik maar. Ja, ik relatief eenvoudig. En in deze finale is het nou daar 2 vingers in de noze. 4-0, 6-0. Ja, we zien alleen maar Bergsma. 4-4 voor, 6-2 voor en waar uiteindelijk nog 4 draaien. Hier zit nog komens nog 4-4. Dan maken ze nog wat fout. Ja. Dan hopen ze hun weer in de partij. Dat weer daar het kritische ding hoor. Zo. Fjouwer vrij. Weet je. Ja. Ja, ik mooi om te zien, ja. Ja, nee, maar dat is gewoon klasse. Er zit in principe gemiddeld het PC-publiek net op te wachten zien. Het wil vaak spannende partijen en mooi. Ja, en, ja maar ik wil heel erg van genieten van de sessie. Ja, dit is op dit moment dit is even een afstraffing. En dan komt het van je kant en terecht wel saist. Daar kun ik heel erg van genieten. En ja, op zo'n dag hier wil het publiek waarschijnlijk wat oors. Maar ja, dit is op dit moment een gala voorstelling. Nou. Ja, ze zijn het meest compleet. Ze zijn het best. Ze zijn het meest foutlezen. Nou, daar. Nee. Oh, ja, zou wel. Nou, bloed toch in, denk ik. Ja, bloed er nog in. Keerts. Dikke keerts. Nee, maar het is gelijk. Ja, handskip voorin. Het eerste kan achterin. Het was niet. Het er eens Boetenperk die van mij biedt in Belsen. En ik wil een slager ruilen. Hè, dat Hans voorin jong. Ik ken Gert van het Bos doen. Toen ik won. Niet in Sint-Jacob was, maar dat weer Sint-Jacob. En dan Reense Pieter achterin. Dus daar is een mogelijkheid nog. En als het nut, dan kan je zelf Reense Pieter nog opslaan. Dat kende ik. Vroeger ik wel bewezen. Voorin. Nee, Keerts. Ja. Keerts, ja. Ja. Ik hoop er nog even dat vanaf het moment dat het vanaf midden van Oerviel wat 2 droegblauwe zoeken. En wat dat betreft maar we absoluut net de client, zo'n de jerdere voorspelling. Het is al hier mooi val, qua tongen, maar niet qua Rijn. Dat begint nou toch maar even terrein. Hebben ze bij Rader een lietsbuiken en is het verroer, maar. Ja, dan de weef. Het publiek probeert ik wat. Ja, want ze hebben van Sijs en Kleer. Ja, zeker. Sijs horen thuis. Ja, Sijs horen hier appels. Ja. Dan met het samen. Dat er emotie bij is. Maar graag even de focus voor de keertjes en de paraplu's graag zijn volle model. Tegen dank. Nou, keren. Ja, oké. Komt er net. Dus speaker Pieter van Althuis erop omdat de paraplu's naar beneden moesten. Ja. Ik denk dat had te krijgen, maar dat. Nee, net met de weef, hè? Dat het publiek achter die oors niks zeggen. Klopt helemaal. Dat is nee, maar hij zei even de focus van de keertjes. Ik denk dat had toch niks met de keertjes te krijgen. Nee, voor het publiek onderling. Okay. Dat je dat dan dat je dat aan het zeggen. Dat wie een oproep al van tevoren richting de PC, dat hij zich goed compenseert. Ja, precies.
Daarom is ik 2000 poncho's. Oh, Ja, zak in kijk de goed. Skidderfjouwer. Nou, als straks naar de eerste kraaien, dan zit er een groot gejuich. Thomas, want zo werkt het vaak. Ja. En het is wel duidelijk wie als Nicolai en Siportuur dat nog winnen, wie der koning wordt. Ja, dat is Scheepstra. Ja, nou die kind. In één keer, jongen. Ja. Juist. Ja, dat was keurig. Keurig, netjes. Klasse. Heel netjes. Net Prima. Maar wel een Ja, keer. zo. Zo op. Het is altijd de Bob, drinkt nooit. In ieder geval geen alcohol. Nee. Voor mij Leijers, die is junior. Nicolai Referee. Oh, achter de regel, jongens. Nee, hij rekt hem. Zitbal, size. Nou, dan lijkt het dat bordje er varen toe van Nicolai nog wel om te komen. Ja. Jan, die ik trouwens op voetbalschool keerst. Ik ken hem, maar die heeft een aandeel daar in die partij, maar in dat bedrijf. Het een voetbalschool. Jelle IJzing deed wat op zijn. Ja. Vroeger heb ik wel eens gewoon in Bos. Dan zit ik bij de bende van achter. Zit ik bij. Dat wie vroeger. Toen mochten wij in de ruzie, maar de Paraplu. Ja, paraplu. Ja, dat is nou een voorbeeld, dat is mooi. Ja, de paraplu van Matten Bergsma zeker. Dat idee had ik, Ja, dat is Matten. Ja, die Matten, hij maakt wel even in. Jongen. Ja, nou die kind, let maar op. Kind er weer Sure, op. die gaat er doorheen. Ja. Vuist waar. Ja. Nee, dan had ik een boon om mijn elleboog. Nee, dat had Hawaii Jan Nicolai ik. Het opslagers. Ik omdat ze dan zien over de heup. Dan slaan ze de heup op blauw. Steven Koster had het ik, weet ik van altijd. Vaak Die had ik wel uit uit mijn spoens. Maar een kersentje of Ja, een kerstje, dat zie ik nog. En een boon. Nicolai had ik een kersentje. Ja, had het ik, ja. Ja, in ieder geval, ja, nou, kerstje weet ik net, maar in ieder geval wel die boon om. Nou, het is juist wel dat er ja, sorry, soort bij hem ik. Achterin. Ja, die is jonger. Ja, maar die is best op. Ze staan kwad, hè, dat zie je. Zie je maar? Ze staan kwad. Dus daar had de Faries, Hessel in dit geval, kwad op een voorlijn en Patrick er heel achter. Maar dan loopt op het moment van slaan, dan loopt dan wel 8 meter van een jontje. Zullen ze dan nog allemaal ik? Dit eerst? Oh, dat kan zomaar. Oh, ja, dat kan zomaar. Zeker. Shit, Perk is een jontje bij 4, dus 400 meter. Het is steeds alweer onder de opslag om de seizoen ter graag te brengen. Slag dat ik. Nou, dit is bal. Ja, opluchting. Ja, hij blaast even. Shit, dat is publiek. Shit, dat krijg je dan. En dat is één. Shit. Scheep er maar even heen, dan moet je munt op de deur. Ze doen van de hakelijke nul aan. Ja, dan gaat het scheepje even, want die is dan erg benauwd voor. Shit, pak hem maar. Even een honger aan. Ja, maar shit, hoe net lult hem uit. Rustig. Van die Cheersen die ik rustig de mond neer. Ja, hij blaast even. Ja. Even lachen, Hessel. Ja. Ja, moet een beeld zeggen wij dat Scheepstra vanuit de achterin even naar Boppertal Roen, even de jonken Hans Wassenaar Roen. Wat we niet zien, Eke frusteren wanneer hij Hans Wassenaar de erem om Scheepstra heen sloeg. En waarschijnlijk zei het zo, ach jongen, rustig om maar, wij zijn volle better, wij winnen dit echt mooi hè. En waar hebben ik Tjesse Steenstra, die echt formidabel opslaat. En nou voor zorgen dat ze alweer op een skinner 12 vastsprong komen. Ja, als je Patrick Scheepstra als een keer, die kan ik wel lelijk worden en praten en meestal wat op een hoorn krijgen. Dus die mag ik rustig litten vanuit het perspectief van Tjesse Steenstra. Ja. Dus net zijn Indië, net feller, maar het mooi rustig te midden houden. Weg voorin. Goed. Goed uit. Ja, goed ook goed uit. Ja, Tjesse zet een volle druk erop, ja. Hans Wassenaar op Boy naar zijn vierde PC-overwinning. Nou, ja, die is de mooi. Hij is al los. Hij is op Postma. Ja, mooi voor hem. Werming in.
Ja, niet door de hand natuurlijk voor Steenstra en die. Maar het is toch wel lekker voor de partout van Nicolai dat ze van een hatelijke 0 al binnen. En ach ja, misschien toch wat drukker op houden kunnen. Nou, wel voorin bij Hessel. Die kent waarom. En nog een keer. Ja, geweldig, jongen. In dat hoekje, dat die deze partij ook al een keer, race Pieter Hiemstra. En dat doet hij nou weer. Fjouwer 2 punten verwijderen van de oerwinning. Het parcours van Jesse Steenstra. Foutloos, hè? Geweldig vanuit de boven. Wat een kwaliteit. Zit erom hinnen. Weet op welke hoek. Zijn Hessel is links, dus die kan net met zijn rug daar hangen. Echt fantastisch. Kwaliteit. Eentje Bob en die is correct. Daarna pakt ze volle punten. Nou weer opslag van Hans Wassenaar. Nou, die kan lid gaan. Nou, er doorheen. En hij heeft de size. Ja, zag ik. Ja, checkers. Ja. Hoe makkelijk. En dus maatje ze het misschien wel aan in hij. Want het parcours van Jan Nicolai komt trots deze de toerslag van Hans Wassenaar op de een keertje correct voor de middenlijnen. En mochten Hans Wassenaar of Reze Pieter Hiemstra die voorbij slaan. Ja, dan is Jesse zit te waarden. Reze Pieters in 4e en Hans in 4e. En dan houdt het perk op. En de 5e PC voor de man links, Reze Pieter Hiemstra. De 4e eventueel van Hans Wassenaar. En de 2e voor de man boeten het perk, Jesse Steenstra. Nou. Steen, mooie Mario en Hans Krans, wie weet. Patrick Scheepstra, maar de opslag. En 4 voor en dus pakt het parcours van Jesse Steenstra. Likas hier, de 120ste PC. De 2e dus van Jesse Steenstra. En Hans Wassenaar neemt afskiën op zijn 22ste van het keertsen. En die heeft goal van de PC maar een overwinning. En dat doet de 28-jarige Reze Pieter Hiemstra. Hij wint allereerst van de 5e keer zijn PC. Ja, dat is heel cool. Is dat van binnen, hè? Ja, je levert er een beetje naar daar. Heel worden wedstrijd, het is net zo spannend. Dus je viel er wel een beetje omkomen. Dat is toch iets zoals dat je zo'n spannende partij winnen. Dus ja, het komt straks wel, denk ik. Maakt het dat dan misschien wel een beetje minder mooi als voor hier in zo'n heroïsche finale? Of had dat totaal geen invloed? Nee, het heeft totaal geen invloed. Dit is gewoon super. Als je hem winnen in je eerste, dan maakt het net uit hoe. Dan, mooie keer net. Het wier, dat je hem oppermachtig wier en dat vierde in die partij extra? Nou ja, we gingen blijkbaar wat kwaliteit hoor, want we gingen net 4 in. Dus ja, en de hele finale, voel is natuurlijk een beetje mooi. Hey, man. Dikke kroep van Mem. Oh, we flikt. Toch weer flikt. Die oermacht die vierde sto. Nou ja, die hingen we, want we hingen oer. En de hele finale hingen we eigenlijk de druk er wel op. En we vinden alle drie goed. Zo simpel is het gewoon. En op het juiste moment er stien. En finale, die rammen. Dus ja, eigenlijk had je moet tekenen, dan doe je het zo. Ja, dan krijgt hij in seizoen toch nog in de koets. Dat Gier van der Moon zelfs net terug. Oor hier, dan best ophouden als het goed is. Dan mag je hem toch nog die koets zien. Is dat ik nog mooi, omdat het Joert aan het slagen, ik maar chissen? Ja, zeker. Maar het waar, maar dat valt natuurlijk naar mijn talent. Hè? Maar nee, dat maakt het, natuurlijk is dat prachtig. Een keer valt hij dan nog even om het hoekje zien. En valt hij hier, dan ben je weer als toeschouwer. Beloofd? Beloofd. Lokbeens, kijk een niertje ervan. Dank je. Ik zag hier desillusie. Ja, nou ja, als je het heel zakelijk bekijken, dan heeft die man die waren niet te bekaatsen vandaag. Ja, dat is ook al bleken volgens mij in die tweede omloop stond ook een vliegend te kaatsen. En het is jammer. Ja, het is wat het is. Het is jammer, maar wat voor plan ben je om deze finale ingaan? Nou ja, het is een van de bal. En dat was de bedoeling ook. Maar ja, had die jongens ze op staan te slaan, ja, dan kun je van alles willen, maar dan moest die bal niet eens meer raken. En dat is lastig. Ja, moet op. Dat wil je net Sint-Keertsen. Net Trojem in elk geval. Nee, en moet ik heel eerlijk zeggen, het is niet alleen Tjessen natuurlijk. Hè. Die man die slaan een naar de andere fut. Hij slaat goed op, heeft de bal ertussen. Ik denk dat dit zien betere partijen was. Of een van de betere partijen van vandaag zeker.
En nou ja, ze slaan de een naar de andere fut en die van mij ook. Dus ja, dat is... op en uit waren ze gewoon te sterk. Meest haalbare dingen. En dan moest daar, hoe lastig ook, dan moest daar maar in berusten. Vrede mij hè. Die zie je in de PC nevens mij, maar... Ja, dat zou kennen, dat weet ik niet. Deze telt wel in. Ja, en deze wil je winnen. En ja, het is kut. Ja, zo simpel is het. Meer kun je er net van mij zeggen. Later ben je misschien wel blij met die tweede prijs, hè? Nou ja, kijk, vanaf de loting hadden we al het heel dreig. En we staan vliegend te kaatsen in de eerste omloop. En dan hebben we een dipje in de tweede omloop, want dat was kommer en kwel. En toen ging het volgens mij de derde omloop voortvarend, maar komen we weer een dipje terecht. En nou ja, je moet er wel tevreden wezen, maar vandaag nog niet, dat zal morgen wel komen, denk ik. Er zit weer een iets glimpje op zien hollen, maar dat wie even net zo. Nee, natuurlijk net. Je baalt gewoon dat je nou ja, net genoeg chinstand kan bieden nou in de finale. En ik heb het idee dat het nou ja, wat te vol om mij lang, zeg maar. De puff bij mij die weer echt helemaal uit, dus ja. Wie is dat? Hier is het kramp, of net? Ja, het skert een beetje in beide koeten. Maar ik dacht, ik me net laten behandelen of zo. Maar ja, mijn voeten viel gewoon zo zwaar, dus ja, ik neem me goed omzetten en zo. Nou goed, dan is dit misschien het heest haalbare. Tweede prijs, hij zal. Ja, ik baal er nou nog wel van, maar... Ja. Morgen misschien wat minder. Nou, inderdaad. Dankjewel. We skekelen terug naar Jan Faber, want die stiet klaar met Jesse Steenstra. Jesse Steenstra, lokweensken met die tweede PC. De krijgt ook een heel soort lokweensken. Vergelijkje doe je natuurlijk altijd. Is hij mooier of minder mooi, die van Verlien hier? Nou, de eerste is wel heel speciaal, maar deze is ook wel heel mooi. Wat maakt het deze heel mooi? Nou ja, uiteindelijk dat we de hele dag in topvorm binnen en dat we er uiteindelijk zo heen rennen. Nou ja, dat heb je voor het me net dat zien, maar hij heeft me nou zeker het zien. Viel het zo oppermachtig als dat het lieken? Nou ja, zeker weer. Het roen als een trein de hele dag. Hans sloeg, maar de van minst sloeg hij hartstikke goed op. Weinig boeten, van maar iets van 12 draaien. Hoe de hele dag. Nou ja, kleer dan heb je kans en had ik ze er dan ook nog wat in, ja, dan wordt het al een verhaal van de oren. De best beskieren, maar doos is toch echt voortreffelijk te keertsen? Nou ja, dank u wel. Ja, nee, gewoon je het best. Het opslaan roen weer en nou ja, Aram weekend wie nemen ziekje, want ik wil even de nekken, maar de nekken wil je nog weer kleren en nou ja, dan alles weer pijnvrij en dan kun je gaan. De Oranje Jaren hield die druk van Jesse Steenstra. Hij moet een keer die PC winnen, dan slag het dat Verlien hier. Maakt het dat dan dat die druk voor Joert minder is? Ja, weet ik net. Chickie van de morgen eerst weet natuurlijk ik al even nee. Maar ja, kleren, het roen ik weer heel hoog dan dat het zoe. Maar ja, nou ja, dan ga je naar het veld en dan ga je er al even op zitten. Dus dan je geniet er saai en nou ja, dan mag je niet gekeerd zijn. Nou ja, ja, het pakt goed uit. Ja, gewoon voor die vorm. Ja. Die twee maten nemen oorskiën, Hans Wassenaar en race Pieter Hiemstra. Is dit voor je als parcours een dream oorskiën? Zeker weer. Ik denk dat zij heel blij binnen. Tuurlijk, als je winnen ben je ook blij. Maar om zo hard te sluiten, dan echt de bazen worden. Ja, ze dienen goed. Ja, Doek, van het Lokweeske. En nou ja, de zijde is het al van de Mongie het al wat oors. Gaat net in de koets zitten. Heeft hij zelf wel verzekerd dat het oor hier dan wel slagen? Precies, dat heb ik ook nog een keer in. Dat is mijn droom mooi vroeger. Nou ja, ik dan dit hier net, maar dan valt hier maar. Kun je ophouden als die jongensdream behellen? Oh ja, zij is nog net, ja. Er binnen meer dream, dus kom maar goed. Lokwees. Ik ben nog wel even. Dank u wel. Ja man, dan hebben we nog één prijs. En ja, ik vind dat je hem Joert alle drie koninklijk keerst hebben. Maar spietig genoeg is er maar één koningprijs. Ik zal hem al vast maar van het stokje afhalen, dan hebben we dat al vast met één. Maar koning van de 100ste PC is Likas Vliendier, Jesse Steenstra. Komt zeker omdat ik het goed sta. Kom doorheen nu.
Dit programma waard mij mogelijk maken door Heima Hielkema en Select Windows.